Leuke shows naar de Friese vlogger. De laatste tijd weinig vlogs vanuit Ljout eigenlijk. Omdat we dus maar eens bedroog verhoezen binnen. Nee, nou, wat meer boet naar het centrum. Komen we gewoon minder in het centrum. Dus ja, dat had natuurlijk zijn weerslag op het aantal video's wat hier uit de stad Zijlswijk komt. Wie dat je wat jammer vinden, let door zijn weten, wil je meer of minder vlogs uit de stad bij gaan. Geweldig. Zat je misschien al heel weten, is de nieuwe CD van uitkwam. En de vraag is alleen nog, ja, dan word ik op hard die CD. Maar wij hellen ze nog een CD. Misschien kan ik het even vragen op straat dat mensen dat weten, want eerlijk zijn weet ik het net meer. Nou, wees toch weer... Is je nog een CD-zaak überhaupt? Poort weer al, maar die Poort, ja. Meer. Die is ook ophouden, hè? Maar verder zou ik het net weten. Oh, jullie praten uit Nederland. Ja. Nou, jullie weten misschien wel dat het nieuwe CD van vandaag uitgekomen. Daar ben ik naar op zoek. Ja, ik ga even kijken. Is dit ook fan of niet? Nee, niet echt. Nee? Is dat niet hip? Ik dacht dat het heel hip was, maar... Ja, het zijn hele vaste fans. Hele vaste fans? Ja, mensen die als ze iets release, dat je het altijd gewoon kopen. Oké. Als je hier zo doorloopt. Ja. Ja, nou, ik kreeg voorbij de bioscoop. Ik meen dat al Tivoli weer, maar het zijn wel iets dat gewoon... Tja, partij. Snijden. Zo weinig kom ik nog in de stad. Hey. De bioscoop die verhoorde je gewoon in een... Het is nog wat rustig in de stad. Dat kan komen omdat het nou, pas om een uur als een kwartier uit zien is. Dus hallo. Hallo. Kunt u het een beetje vinden? Ja, dat zijn we. Ja? We zijn even aan het wandelen en aan het kijken. Oh, oké, want u ziet er wel uit als een toerist. Ja, klopt. Hey, ik ben op zoek naar een cd-zaak. Weet je hoe toevallig waar die zit? Die bestonden net meer. Nee? Denk ik net. Ben die ben kapot? CD-zaak. Ja, cd-zaak. Ja, die doet net Ik ben meer. op zoek naar een cd van Ken je die? Ja, weet je wel. Ja. Oh, oké. Waar is dit voor? Nou, ik maak je filmpje dat ik een Ja, ik cd heb deze van op de televisie gezien. Is het zo? Dit is de Televisie bekendste zelfs, vlogger niks. van Friesland. Ja, ik ben de bekendste vlogger van Friesland. Ja. Ik heb hem wel eens gezien hoor. Hij, al een paar jaar is hij nog bekender dan en wij waren nu ook. Ja, hebben we pas ook nog bij elkaar. Ja, een mooie combinatie zo. We zeggen 's morgens goeiemorgen. Goedemorgen is goeiemorgen. Maar jij gaat op zoek naar het. Jongens, een stukje. Nee, ik hoor hem vanaf de radio. Oh, Ja? oké. Ah, ik heb vanmorgen Meatloaf gehoord op de radio. Was dat jij? Nou, ja, dat wil ik wel. Ja. Ken je dat jongen? Ja, ken je dat jongen? Nou, dan ga ik nu naar binnen, want. Het is een duet, hè? in Ja, principe. doe even. Nee, maar Ja, ik het is ken een het duet. helemaal niet. Nee, Ja. zie, dan moet ik Doe je een lach zuurstof- mee? moet ik een zuurstofmasker in bij de hand hebben. Forever doe je niet meer. Doei! Nou, Geweldig. Zie je, had je wel meer cd-zaken hier in Ljout. Zoals King Kong Records. Net je noer had ik nog in een man die verkeerd met cd's. Ik weet net hoe die heet. Alleen dat er vaak toch wat meer cd-zaken, maar wat meer alternatieve muziek. Net echt de gangbare. Maar eerlijk gezegd, soms schaam ik me er ook een beetje voor je. Dat ik met als je die orenzaak, die zit in de oren King Kong. Maar dit is voor mij net het Nederland van Rammstein. Ik zit daar ook echt van. Het maakt me eigenlijk net zoveel uit. Ik vind ik leuk, maar ik vind Rammstein eigenlijk geen probleem bij. Hè? Ja, als je dan juist in de vitrines, dan met net echt een populaire cd die hier. Like Pearl Jam bijvoorbeeld. 10. Dus hoe oud is het dan? Nou, als een 12 jaar, dan best wel oud best nog dan wist ik ook nog hier een zo'n 20 denk ik. Wel een legendarische album natuurlijk, hè? Zo is het wel. Maar ja, het helpt natuurlijk net bij. Nou, dan ben ik al pees, hè? Misschien laat het tabel hoor. Ik sta niet kijk ook al even van de door hier, maar ik ga niet eens kijken tegen net de supermarkt, dus Wij gaan vreeds en sneus al worden hier. al horen hier. Trouw de weekend al. Ja. Oké. Nee, de vraag is even, hij hoort de nee CD van trekt. Nee, die heb ik net. Wat dan? Nou, ik ga net echt een publiek ervoor dat die al langskomt om zo'n cd eventueel te Nee? kopen. Nee. Had ik iets vergelijkbaars? Het is meer alternatieve hip-hop, joh. Tyler, the Creator, had je gehoord. Noah Gunderson. Maar maar als er nog steeds soort van mensen die komen en die zeggen ik ook aan een CD hebben, maar dan zei ze van die hak net, wat zoeken ze dan mee aan? Was je wel haast? Nou, dat zei ik eerst. Wijnen, dat is huilen. Wat ken ik nou maar gelijkie? Maar we hebben bijvoorbeeld wel, heel groot is natuurlijk Madonna, maar ook Lady Gaga. Nou, dat is een beetje vergelijkbaar, toch wel, hè? Vindt? Maar ik dan zeg ik, dan meisje wat simpeler, zo dan zeg ik van, ik wil een CD van een vrouwelijke artiest.
En van toen zei ze van, nou, dan was het nog naar luisteren. Die dame verkeert ik heel volle op LP en CD. Ja. Lana Del Rey. En die verkeer ik zowel op LP, Ja. wat je dus die is er vlakbij. Oh ja, die had hier andere instellingen. Die verkeer ik echt alweer op LP regelmatig. Ja, hè? Ja. Lana is heel hot, hè? Serieus. Dat is wel een mooie vrouw dan. Oké, nou kist u deze dame wel. Nee, die ken ik niet. Die is Waar is zeer, dat? zeer bijzonder. Agnes Obel. Ook wel. Ja, dit is... Dit is fantastisch. Die had een stem. 46. Wil je dat die oordeel hoor? Ik wil leuk op zeggen, hè? Dat is dat je werkelijk alles op zit je en Ja, maar. mooi. Dat weet ik. Maar nou doe ik gewoon blind op die oordeel hoor. Ik luister naar Agnes Obel. Ja. Ik ben benieuwd. Geweldig. Vind ik wel mooi, hè? Windows vreegt me gewoon even. Wat wilt u met deze CD doen? Ja, normaal hier je me nou de klank niet van Agnes Obel. Dit is een vrouw, die CD die ik dus kocht hier. Maar ja, YouTube had dat leven net. Want ja, ik heb de video upload, maar toen weer de rotzooi geblokt. Dus Agnes Obel, ik zou zeggen, zie ik jezelf even op YouTube. En als je nog bezig bent op YouTube, like deze video dan even. Abonneer je even. Agnes Obel, joh. Ja, Agnes Obel. Ik kreeg een steek van die oren CD die ik eigenlijk hebben. Toen was je op zoek naar Taylor Swift. Taylor Swift. Ja, als cadeautje, hè? Okay. Net voor mezelf. Nee. Net voor mezelf. Net voor mezelf. Hè? Nee? Nee, Voor waar? Voor mij? voor die. Oh. Ja, leef, hè? Leef. Geweldig.